Hallo allemaal. Het is maandag 2 oktober en het is nog heerlijk warm, zomers, 23 graden. Nog een van de laatste dagen in oktober. En ik wil jullie nog even laten zien dat het belangrijk is dat je de sterkte van je volk in de gaten houdt. Als we kijken in dit volk, en dan zal ik hem eventjes weer uitzoomen. Dan kunnen we even onder het dak kijken. Dan is de bedoeling dat de volken gewoon begin oktober nog steeds volop sterk zijn. Je moet qua bezetting nog niet teruglopen. Je ziet hier dat alle ramen nog bezet zijn. En ik zal zo nog een paar kasten laten zien. Nou, dit is die topkast. Waarin ik niet zo lang geleden een nieuwe moer in, ingevoerd heb. En ik heb hier aan de achterkant heb ik hier allerlei kleine raampjes die uit overgebleven APD-kastjes kwamen bijgehangen. Zodat ze in ieder geval nog kunnen uitlopen in deze kast. Dat waren de APD-kastjes waar de leggende koninginnen uitgehaald zijn om te wisselen. Nou, even naar de volgende kast. Hier staat nog een spaarkast. Hier zie je dat alle ramen nog bezet zijn. Ja, als het op een gegeven moment gaat vriezen, dan krimpt het in tot 6-7 straatjes, zeg maar. En dan is 5 straatjes in de winter is dan wel mooi de onderkant. En dan praat je nog wel over een gemiddeld volk. Vooral in oktober worden de laatste langlevende winterbijen aangemaakt. Dus het broed wat er nu nog in zit, dat loopt uit. En als het goed is, hebben die bijen op dit moment niet te veel meer te verstouwen. Een aantal vliegt nog op de klimop. En ik weet niet, als je direct naast een mosterdzaadveld zit, of dat de bijen te goede komt. Want bijen die hard moeten werken, die hebben geen lang leven. Goed, we gaan even naar de volgende kast. Nou, hier staat ook nog een topkast. Kijk. En ja, die zit ook van voor tot achter nog vol met bijen. Je kan dat zelf zien op het achterste raam. Daar zitten nog steeds bijen. Ik heb hier de sluitborden uitgehaald. En dat houdt het ook aan de achterkant lekker droog. Dus zo doe ik dat deze winter. Mocht je nou geïnteresseerd zijn in het bijenhouden, kijk dan eens even op de NBV homepage. Dus de homepage van NBV, Nederlandse Bijenhoudersvereniging in Wageningen. Of in Wageningen, tegenwoordig zitten we ergens anders. Maar kijk op de homepage en kijk dan onder cursusaanbod. Daar staan de beginners, oftewel de basiscursussen genoemd. En daar vind je het aanbod. Je kunt ook, als je in de Achterhoek woont, dan kun je bij mij persoonlijk een cursus volgen die georganiseerd wordt in samenwerking met de NBV Bijenvereniging Lochem. En daar wordt in de buurt van Lochem wordt een cursus gehouden. En die begint in december. Dus er zijn nog een paar plaatsjes over. Dus mocht je geïnteresseerd zijn in deze fantastische hobby, gewoon even op de NBV website kijken onder cursusaanbod. Kijk, nou, hier zie je ook nog een bak met bijen. Laatste raampje is nu dat gebroken raampje wat ik er nog uit moet werken. En ook daar zitten weer bijen op. En je ziet dat die bakken gewoon heerlijk bezet zijn. Nou, even naar de laatste topkast en dan ga ik nog één keer de dampvolk openmaken. Van dit volk heb ik de koningin vervangen. Ik vond dat die koningin het niet al te best deed en bovendien stop ik met die lijn. Dus die is verdwenen. En je kan ook wel zien waarom dat ik hem weggedaan heb, omdat de sterkte van dit volk gewoon minder is dan die andere lijnen. Er zitten bijen, ja, je kan hier zien dat de bijen nog steeds tot hier zitten. Die zijn waarschijnlijk voer aan het ophalen. Maar in principe zit dit volk op 2, 4, 6, 8, 9 ramen. Nou, 9 ramen is nog steeds bijna een broedbak spaarkast vol. Dus gewoon voldoende om goed te overwinteren. Maar dat was de reden dat ik dus een andere koningin erop gezet heb. Nou, we gaan nu even de dampkast openmaken. Oh, wat ook nog even goed is om op te merken, is dat je
In de loop van de maand oktober moeten wel de vlieggatverkleiners geplaatst worden. Je ziet dat in deze kast zit er een strip voor, zodat er geen muizen binnen kunnen komen. Nou, zo zijn er allerlei oplossingen om de muizen buiten te houden. Vlieggatverkleiners, noem maar op. Zorg ervoor dat de hoogte maximaal 7 centimeter is. Dan kunnen er hooguit nog kleine spitsmuizen binnenkomen, maar die doen helemaal niets. Die leggen geen winternesten aan, dus daar kun je geen, heb je geen last van. Die eten hooguit een paar dode bijen op. Dus in de maand oktober vliegspleetverkleiners plaatsen. Wat wellicht ook nog kan helpen in de toekomst tegen de Europese en Aziatische hoornaar, dat zijn deze ronde vlieggaten. Als je ermee wil experimenteren, dan zou ik zeggen plaatsen in tegenstelling tot deze kast op 1/3 van de bodem af. Dus niet op 1/3 van de dekplank, van het dak, maar 1/3 van de bodem. Dan hebben de bijen beter mogelijkheden om in het vroege voorjaar dode bijen op te ruimen, want anders moeten ze ze helemaal naar boven tillen. Doen ze wel, maar dan duurt het even wat langer. Dus gewoon even wat lager plaatsen op 1/3 van de bodem. Nou, dit is een houten dampkast. Dit volk stamt uit 2019. Het is inmiddels dus 4 jaar. En je ziet, onder het dak zit een isolerende plaat. Specifiek voor in de winter, voor de warmtehuishouding. Hier aan de linkerkant zal ik straks laten zien, daar heb ik een ISO-bord zitten. Een isolerend sluitbord. En hier aan de rechterkant zit gewoon een houten sluitbord. Het zou beter zijn om ze aan beide kanten in te sluiten met een isolerend bord. Domweg omdat houtkasten eigenlijk heel slecht isoleren. Nou, je ziet direct op het eerste gezicht dat de bezetting goed is. Ik kan nog niet direct zien hoe dik dat de bijen op de ramen zitten. Maar als er zoveel bijen naar boven komen, dan is het ook duidelijk dat de bijen die in de straatjes zitten over het algemeen ook voldoende zullen zijn. Een beetje rook geven dat ze weten dat ik eraan kom. Ik zei al, dit volk zit hier vanaf 2019 onbehandeld in. Dus deze bijen en de mijten hebben nog nooit iets van een bestrijding meegemaakt. Domweg omdat deze bijen, die weten zelf de mijtenpopulatie onder controle te houden. En het komt door in ieder geval twee redenen. Enerzijds kleine cellen, waardoor de mijten ontwikkeling enigszins vertraagd en afgeremd wordt. En door VSH-bijen. Nou, dit was een oud, volgens mij, honingraam, waar aan de onderkant werkstebroed aangebouwd is. Maar dat zit inmiddels helemaal vol met verzegeld voer. Dus dat zit lekker aan de buitenkant, zodat het in het voorjaar weer leeg is en weggenomen kan worden. Kijk, zie je dode bijen bovenop liggen. Omdat ze geplet zijn door het folie, haal ze dan even weg. Nou, er zal heel veel voer in zitten, neem ik aan. Deze ramen, dit zijn de dandramen, die zijn bijna dus twee keer zo groot als een simplex raam. Die wegen dus ruim 3 kilo. Ik hou het maar even op 3 kilo. Dit zijn er al 2. Dus dat is al 6 kilo. Nou, hier treffen we waarschijnlijk broed aan. Nee, het is helemaal volgelopen met voer. Je kan het zien glimmen. Dit stuk is allemaal stuifmeel. Ik kijk even of de bijen er gezond uitzien. Of ik DBV zie. Maar daar zie ik op dit raam niks van. Dezelfde kant en deze kant. Dus dit gedeelte is open voer. Hier helemaal rechts onderaan, daar zou nog broed kunnen zitten. Maar de zon is even weg, dus het is lastig te zien. Maar ik denk dat er hier nog eitjes
Nee, het is de buitenkant van dit raam, dus daar zullen naar alle waarschijnlijkheid geen eitjes zitten. Die zitten dan meestal aan de binnenkant. Alhoewel je het nooit weet met koninginnen hoor, die slaan soms zo een raam over. Kijk, hier zie je volle broed. Het hele raam is nog belegd. In het midden nog gesloten broed. En daaromheen nog volop eitjes, zie ik zitten. Hetzelfde geldt voor deze kant. Je ziet hier het gesloten broed en daaromheen zie je hele grote larven. En tot aan de buitenkant toe is het nog belegd met eitjes. Maar zo'n heel raam is normaal gesproken met kleine celletjes, dit zijn kleine cellen, is 10.000 cellen. Nou, laten we zeggen dat hier 7.000 cellen belegd zijn op dit raam. Dus dit leveren nog, dit raam dat levert nog steeds 7.000 jonge bijen op. Dat is mooi voor de winterpopulatie. En ik veronderstel dat er nu, begin oktober, meestal nog wel 2 of 3 ramen broeden zitten. Dus dit raam zal mogelijkerwijs ook nog broed zijn. Je ziet het, het is ook broed. Dit volk, dat weet ik, want het heeft gediend als darrenvolk. En in darrenvolken zit er een explosieve groei van mijten in. Dus ik weet dat hier veel broed geruimd wordt vanwege het hygiënische gedrag van de bijen. Het varroa-sensitieve hygiënische gedrag. Ik zie dat alle jonge bijtjes gewoon keurig de goede vleugeltjes hebben. Dus geen deformed wing virus, geen verkreukeld vleugelsvirus. Maar er wordt wel veel aangetaste broed, zeg maar, geruimd. Dit raam, dat is weer volledig bezet met eitjes. Dus in feite hebben we hier al 2 van die ramen vol met broed. Ik zit ondertussen te kijken of ik ook de oude koningin nog tegenkom. Ik zie ook nog steeds stuifmeel aan de onderkant zitten. Dus dat ziet er gewoon heel gezond uit. Ondanks de hoge mijtenval. Volken gaan in de regel niet dood aan de mijten, maar die gaan in de regel dood aan de virussen. Waarbij op stip genoteerd staat het DWV-virus, deformed wing virus. En daarna het verlammingsvirus, ABPV of IAPV, er zijn verschillende varianten van. Dat is een verlammingsvirus. Dit raam bevat nog een heel klein beetje broed. Maar het is hoofdzakelijk voor 50% gevuld met wintervoer. Wintervoer is de algemene term die ik gebruik. Wat zowel honing als ingedampt suikerwater kan zijn. Wat uiteraard door de bijen gefermenteerd wordt als je gewone kristalsuiker voert. Nou, je ziet hier weer dat gedrag, dat ruim gedrag. Dat kun je zien waar ze mee bezig zijn. Kijk, hier zijn ze. Hier zijn ze cellen aan het ruimen. Ik zal hem iets dichterbij houden. Waarbij je dus de witte larven ziet zitten. En die witte larven, daar zitten mijten in. En ze worden dus op deze manier door het uncappen, door het opdoen van het dekseltje van het gesloten broed. Hè? Het broed zit in het popstadium. Worden de dekseltjes eraf gehaald en dat verstoort het proces waardoor de jonge mijten doodgaan. De moeder blijft wel leven. Vaak is die moeder al toe aan haar laatste legsel. En dan gaat ze zelf ook dood. Dus je ziet ook een heel veel mijten in de herfst of in de late zomer, nazomer, zie je gewoon op de schuiflade vallen. Hier zie je ook datzelfde gedrag. Nog steeds een raam met broed. En hier loopt de koningin. Iets blauw gemerkt. En geknipt. Dus het is de oude koningin. En hier zie je nog wat stuifmeel en ook flink wat wintervoer zitten.
Dus hier zit ook nog een plukje broed op. Dus we hebben nu zeker op 3 ramen flink wat broed zitten. En ja, dat wordt allemaal binnen 21 dagen weer geboren. En er komt er dan waarschijnlijk daarna nog een kleinere hoeveelheid broed wat uitloopt als laatste generatie. En dat gebeurt dus tot, laten we zeggen, tot half november. Blijft er wel een broednest aanwezig. Maar het broednestje wordt steeds kleiner. Ik heb hier met kopspijkertjes de raamafstand verkleind. Nou, dit is een raam alleen maar met voer, met wat stuifmeel. En nog steeds volle bijen. Hier zit ook nog een groot stuk broed. Dus we zitten in totaliteit zitten we hier al op 5 ramen. 5 gedeeltelijke ramen. En ik denk bij elkaar 3 volledige ramen. Dus dat is nog een hele grote hoeveelheid. Bijenvolken waarin dus veel meiden hebben gezeten, die vertonen vaak ook een soort compensatiegedrag. Als er aardig wat bijen verloren gaan vanwege de besmetting met meiden, gaat die koningin het broednest langer en groter aanhouden, zodat er alsnog winterbijen ontstaan. Hier zit ook nog broed in. Dus ja, dat houdt waarschijnlijk verband met het compensatiegedrag. Alhoewel er ja, voldoende bijen in zitten in deze kast. En dit is dan allemaal stuifmeel wat hier zit met bijen. Dus dit was al het 6e raam met broed. Nou, dit zal dan weer raam met voer zijn. We hadden al in het begin iets van 9 ramen plus een aantal halve ramen. Dus ja, dit is weer een raam waar het helemaal vol zit. Althans voor de helft moet ik zeggen. Met bijenbrood, gefermenteerd stuifmeel. En voor de helft met wintervoer. En dat is de andere kant dus ook weer voor de helft vol. Dus ziet het er verder goed uit met dit volk. En ik zou jullie nog even dat isobord laten zien. Kijk, dit is gewoon een isolatiebord. Dat is van een hele harde persing van schuim. Zodat de bijen het niet kunnen aanvreten. Ja, dat werkt geweldig. Dat houdt gewoon de uitstralende warmte binnen. Nou, uitstralende warmte heb je natuurlijk niet in november, december en begin januari. Dan kun je net zo goed die borden weglaten. Maar vanaf het moment dat er dus echt broed in zit, dus zeg maar dat broednestje vanaf half januari echt op gang gekomen is. Hè, het begint eigenlijk al eind december. Maar vanaf half januari is het de zaak dat de bijen zich makkelijker warm kunnen houden. En dat kan dan heel goed met zo'n geïsoleerd sluitbord. En met een isolerende laag in het dak. Nou, dat was het. Leuk om even het volk te zien. Misschien is het de laatste keer, je weet het nooit. Als de herfst echt begint. En hey, tot kijk. Doei!